Heerlijk bakje koffie. Nou, de hypnotiseermachine gaat net zo goed zien weer iemand zien. Hallo. Denk erom, lekker waterplas. Neem de roer heen, dan is geen rijlezen nog niet, hè? Ja. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ik ben in mijn werkkleding. Ik zal Joert achter in de ombouw, in de verbouwing dwaande. Ik moet even de plinten een beetje opschuren. Er is wat beton bij op straat, zeker een beetje afpoetsen. De waren even poetsen en dan de vlier heel goed hemelen. Dan kan de vlier in de lak. De lak is besteld, het goed komt die Joert of morgen binnen. Dus dan kan ik de vlier aanlakken en dan kan het bed erop en de wasmachine weer om, want dat mis ik toch wel. Ik ben ook heel tijd of bij uw Ilson wasje of bij uw mem en dat is best genoeg. Maar het is toch wel lekker dat ik volgende week weer gewoon de eigen wasmachine broeken kan. Dus ja, het bed is in bestelling, die wordt zo'n 30 dagen. Dus er is nog even wachten, maar dat hindert niks. Dat is prima. Ik had er wel echt super veel zin in. Ik heb eindelijk eens nieuwe slipkindbroeken. Keukenblokje, Helly, Ilse en ik volgende week op. Voor in de bikeuken. Dus heb ik echt een mooi netjes wasbakje. En zo. 2 kasten aan de orenkant, zodat ik daar al mijn spullen in kan. Dus ja, echt een beetje het armheidje. Dus dat is wel heel mooi. Ik zal even onthemelen en ontsturen. En ondertussen maak ik Ilda van mij een bakje koffie en een stukje taart, zei ze. Wat hast u van mij? De taart. Oh, lekker. Nou, ga ik wel even zien. Doe eerst een bakje koffie en taart. Welke is van mij? Blauw. Dit is roze. Mag ik die? Ja. Je hebt dit pandje direct bij? Ja. En krijg ik een stukje taart van die? Ja. Welke? Is ze? Hallo? Ja. Oké. Nou, tjoch. Waar is die een kopje koffie? Welke smeel nou? Die. Tjoch. Oeh, een beetje heet. Wat blazen, hè? Als het in blazen is heet. Lekker? Heerlijk bakje koffie. Niet. Ja, wel een beetje heet. Moet goed blazen. Zo'n taart hebben we nog, Pieter? Oeh, mijn spro. Mijn spro is lekker. Kijk, hè? Ja. Als je die zelf maken. Ja. Nou, lekker riet, Ilda. Pans je dat op, Pieter? Oh ja, zo. Lekker, lekker. Lekker, lekker. Nou, mem is even achter. Maar doe maar even een taart bakken en koffie zetten. Oké? Mem is achter, even aan het poetsen. Yes? Nou, die vermaakt hebben we even de hypnotiseermachine nemen we dat. Dat grote ding daar. Die wil ik hoe daar net te vol aan hebben. Maar omdat ik nou toch echt even wat dwaan wil, maar de televisie even gezongen. Ik krijg even een jou, even plangas. Of zal ik er heel tijd om je heen te tippelen. Ik weet wel hoe dat gaat. Dus even voor de hypnotiseermachine. Ik zal even poetsen. Nou, ik zal eerst alles even een afstofje en stofzoertje. En dan alles nog even aannemen met een vochtig doekje. Want het is echt, nou ja, we zijn nog midden in de verbouwing. Dus er zit oerelstof en rotzooi en rommel. Maar het nou toch echt niet om het te poetsen. Want de finishing touch komt eraan. Dus ik zal alles even behemelen. Ik mis nog hier dingen. Dat is muziek. Dat zal ik eerst fixen. Nou, de hypnotiseermachine gaat net zo goed zien weer iemand zien. Hallo. Dus me helpen, moest ik een doekje hebben? Ja. Ja, is mijn doekje voor die pakken? Ja, dat gaat weer goed, man. Zie je dat? Dat is zo nice. Ja, dat is super goed. Dat is heet, hè? Ja. Mensen. Ammonia. Zo, dit is wat een smeer. En die moeder. Poetsen, poetsen. Poetsen, poetsen. Poetsen maar. Poetsen. Wat gaat zo flink? Poetsen. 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 Hey. Hi. Jawel. Best, ik wil even naar
mij, hè? Best zoals video bellen die Oké, nou, komt goed. Oh, wat even wat verheid op ziekje op kantoor. Yes? Met toppie. Ja, toppie. Even zien. Ja, dan halen we even wat verheid zien kantoor. Kom maar, hier door. Doen we de beestjes voor het ek even. Men neemt de tas met rotzooi mee. Doen we vlot even meerdere vliegen in je klap. Nou, een beetje reinerig waar, Hildo. Bah! Hey, Vlia. Ja, we beginnen bij een plu herkennen. Ja, een plu. Nou, je moet de hut even wat op ziekje. Kom maar, ga naar binnen, joh. Bah. Luchttoren. Nou, zullen we even zien wat hij nodig is. Zo. Zoeken we die naar huid uit. Met hij te maken. Hij heeft hier de maat net, ik heb niks maatje, hè? Nou, hij heeft al lekker leren. Zullen we de beesten nemen? Of was dat op het motorke? Was dat op het motorke zitten? Wow, motormoes. Ellen. Ellen. Zo. Nou, alle beestjes wel lekker onteten. En dan gaan we nou echt weer onder de poets. Yes. Lukt het? Met hem helpen? Ik wil het. Oh, moet het zo goed. Ja, doe maar. Nou, en het wordt nog net poetsen, jongens. Hebben we eerst even een bakje koffie gehad? Nou, dat sla ik net hoor. Doe ik gauw in de hoed, joh, met tante Ils. Even een bakje koffie, hè, lieve Famke. Nou, hoi, Fammy. Wat hast u hier al je voor moois maken? Superheld. Hast u dit al je knutselen? Superheld, dat is het. Oh, dat is een superheld. Ik zie het. Leuk man. Leuk man, maar Sjen, hé. Famke mooi maken had. Ah. Wauw, hè? Peppa Pig. Peppa Pig, ja, dat klopt. Had ze goed, joh, Famke. Leuk man. Dus dat sticker plakken. Wat is dit? Wat zo? Paw Dit is wel handig, hè? De stickers die kun je erop plakken en er ook weer afhalen. Ik zeker. Dit lijkt nog een beetje op vetje. Zullen we die erop doen? Oh, zo, vetje. Nee. Een vetje er maar op. Vetje, Griede? Een hartje. Vetje. Maar ze even Plak er maar op. opplakken. Wauw. Nou, dan met me eens koffie. Lekker, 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 lekker. Deze. En weer thuis. Nou, Ildo is even mooi bij Ilse. Dan kan ik het snel even aan uit. Ik zie ik zo snel klaar. Daar gaan we. Nou, en die morgen nog maar even mee sauzen, want daar had de hondje in ons zitten, helaas. Balen. Maar ja, alles maar dan nog een keer voor de tweede keer saus en verven. Het is al je nog maar één keer in een saus zetten en verven. Dus alles maakt gelukkig nog saus en verven. Dus dan maakt dat maar even extra goed. Het is niet anders. Maar het wordt wel netjes. Nou jongens, ik ga alles stoffen helemaal poetst. Ik denk van dat ik de lak erop doe, dat ik nog even één keer de stofzuiger erover haal om echt al het stof eraf te halen. De lak komt vanmiddag binnen. Dus ik denk dat het mooi wordt. Ja, ik roem je de bril op. Zo. En dan zal ik me nou omklaaien, want ik en mijn zusjes zullen mij de liedste band nee, een boaterstuin binnen door. Ik kan die liedjes mooi een boatje en wij koffie drinken. Nou, dat gaat goed. Ik zal even omturnen. Ik ben er klaar voor. Op naar de boaterstuin binnen door, want het rijmt nogal van de band. Nou, we binnen er en hudde wien vooral, hè? Hudde wien. Gauw naar binnen. Ja, we gaan binnen. Binnen is echt watergoed, hé. Boeten is nou een beetje te fris. Denk erom, lekker waterplas. Even de roer heen, dan was ik geen Rijn lezen nog niet, hè? Ja. Waar is dit? Bolo? Of hoe heet het ook alweer? Een beer. De beer. Hier zit ook een beer. Kom maar, vrouwtje. Kom er maar in. Hallo, meneer. De beer. Ja, ja. Ja, maar hij is wel aaien. En hij 5. Hey.
Nou, lekker bakje koffie voor u. Ik zet de mem mee weer op. Ik zet de mem even nu weer. Het is hier lekker rustig, Joet. Het is wel heel heerlijk. Wat kost u door, Afina? Ik denk dat die film in. Dit wil weer wel even shit. Maar dit ook echt serieus. Nou, net maar haar in ieder geval. Nee? Het is een beetje te stijl. Te stijl. Ja, de benzine was, jongen, ja. Ja? Oh. En toen vies. Kom op. Net van benauwd, hè? Nee, oké. Op zich denk ik, moet daar in het blog. Ik net heel. Oh, Gaia. Of naast op de buik. Afina, op de buik achterstevoren. Nou, het is echt wel heel stijl, maar... Doe maar net. Doe maar net. Hoi, Hilda. Dan doe er een bij de Hilda. Ze weet het jij? Nee? En dat gaat dat zo mooi? Dat is toch een mooi hoesje? Is hier net. Hallo. Kan het benzine? Oh. Ja. Hier is ook een lietsregleerbaan. Oké. Ze gaan naar de lietsregleerbaan. Dit gaat wat te mooi ook. Ik wil maar al in muziek, Jils. Ja, zeker. Dat is super slecht. Oké, akkoord. Ik wil nog een keer van deze kleerbaan. Nee, dat is het zeker. Dat is echt wel... Wat zei ik dan? Is wel heel leuk. Is wel leuk, hè? Ik word wel echt heel snel. Nou, lukt. Dus van de glierbaan af. Dat is een beetje lastig voor haar natuurlijk. Ik wil eens een blakker vallen. Tja, ik zie hem wel aan opstappen. Oké, is zo goed op mijn buik. Een blauwe. Denk er al. Oeh. Ja. Allee. Sjan, let met mijn shin. Kun je hier nou opstappen? Sure. Kun je die zelf mooi redden, meid? Doe weer een bakje koffie. Goed gedaan. Hoi, Dalian. Oh, is het erboven? Was maar even filmen. Laat het erboven. Hi, Lois. Lois, kom nou. Of is het? Loisje, kom. Kom maar, Lois, kom. Loisje, kom. Lois, kom maar. Kom maar. Heel even dan. Lois, zei ik toen. Anders komt er hier maar aan. En toen. En zei Ila, Lois. Zei Jolanda toen. Ik zie een goed idee. Nou, ik neem dit. Met baby nou. Wist het met. En wist het. Met baby. Ezelstad. Ja. Dan. Ezel staat baby. Oh, kom maar. Lukt het heel nou? Mag ik die erop tillen? Waar gaan we heen? Daar winnen? Wat is dit? Oh ja. Ja, kom op. Goed zo. Ja, ben maar op. Goed zo, meid. Oeh, dat viel het nu, hè? Maar waarom met die gekke bal ons heen? Drukken. Bal. Nog een bal. Ja, drukken, drukken. Oeh. Ja, drukken aan de kant. Wee. Hey. Daar wezen we. Daar wezen we. Ja, drukken. Oeh, past het? Ja. Pas met hem er wel tussen, terug, maar de dikke kont. Ja. Oh. Go weer naar beneden. Oh, zal ik die helpen? Ja. Oh, dat ben hele grote bal, minder heel dan. Oh, shit, die ben groot. Wow, wat een joekels. Joepel.
Wat een joekels. Nee, doe me Alle raast, hè. Nee, maar Nog een bal. een volle. Heel volle boom. Daar, onder de tro. Hou hier los, hier omheen. En dan even naar beneden. Zo. Ja, beste? Draaien. En die? Oei. Papa, dat weer het. Tada! Dank je, Tiff. Zullen we nog één keer van de glierbaan, Hilda? Doe eerst, of met me eerst. Nee. Is dat wel op een buik, hé? In het water, go. Oeh. Op een buik? Oh, je kent dat. Ja. Oei. Oei. Ja, we gaan op naar huis, jongens. Nou, we zullen zien of we de bandjes mee krijgen. We hebben echt een prachtige dijhoorn. Ik ga van de morgen een beetje start met Ildo, een bakje koffie en taart van Ildo. Heerlijk. Daarna gaan we in het huis druk de West. Hemelje en poetsen. Bakje koffie die met tante Ils. En toen hier die het goede idee om naar de Boiterstuin. Je bent door. Nou, wat wil je nog meer? Het is tijd om bij de huis. Jongens, ik zou zeggen. Oh, ik hou die. Het is glad, hè? Ja, ik zou zeggen. Voelt het nou een leuke vlog? Abonneer je. Zet een blauw toenke omheen. En via het net de chill te downloaden van mijn tablet af. Of telefoon. Want een naaien. Want een naaien shitsvlog, hè? Hey hoi!